Gaan door met rubriek nummer 6, aangeboden door EFO Paardenverzekering. Keuring van de ingeschreven stamboekhengsten vanaf dekseizoen 2016. En de hengsten, dames en heren, omschreven in de catalogus vanaf bladzijde 135. Jury gaat weer plaatsnemen en de eerste hengst komt zo dadelijk binnen. Rubriek nummer 6, aangeboden door EFO Paardenverzekering. En wij beginnen deze rubriek, dames en heren, met de presentatie van RIT 488. Sportpredicaat. RIT is 9 jaar, gefokt bij B. Veldhuizen in Putten. Eigenaar is CNP Priksel in Strengberg in Oostenrijk. RIT is een zoon van Mijnse 439. Komt uit de stermerrie van Sietse 385. Komt uit stand 50. Z1 dressuur, 26 winstpunten. Werd in 2015 als 6-jarige goedgekeurd. Is de eerste hengst die met reeds het sportpredicaat op zak aan het centraal onderzoek wist te beginnen. En we hadden het sportpredicaat in de dressuur bij zijn eigenaar in Oostenrijk. In de dressuur, waarin het verrichtingonderzoek dan ook zijn belangrijkste kwaliteit met een mooie score van 82 punten. Vorig jaar werden ze eerste Verdens gekeurd en die vielen met name op door een prima manier van stappen. Beschikbaar bij Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen, RIT 488.
RT 488 als eerste in deze rubriek, aangeboden door EFO Paardenverzekering. Dames en heren, hier is IJsse 489. Sportpredicaat, paard van het jaar 2016. Kampioen KFPS Hengsten Bordeaux 2016. Winnaar van de Silver Bowl 2016. En kampioen KFPS Hengsten Bordeaux 2017. 9 jaar nu, gefokt bij R. de Vries Bakker in Hindelopen. Eigendom van stal Chardon in Jorwert. Zoon van Maurits 437. Dan een sterpreferente prestatiemerrie van Olaf 315. En een sterpreferente merrie van Jochem 259. Komt uit stam 15. Kampioen dus dekhengsten en ereklasse. Dressuur Z1 8 winstpunten. Werd ook in 2015 als 6 jaar goedgekeurd. Verdiende zijn aanwijzing voor het Centraal Onderzoek door zijn prestaties aangespannen. Dat is reserve dus kampioen in de Pavo Friso Bokaal 2015 en tijdens het Centraal Onderzoek hoge scores in het tuig, 85 punten. Maar ook onder het zadel indruk gemaakt, 84,5 punt. Zijn eerste in 2017 gekeurde Veulens vielen met name op door mooie rastype en het sterke draf die ze lieten zien. Beschikbaar voor de fokkerij bij stal Chardon Jorwert, IJsse 489. Dames en heren, IJsse 489. Volgende hengst maakt zijn opwachting in de keuringsbaan. Mijnte 490. 6 jaar. Gefokt bij JMB Cent, Netterden. Eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Zoon van Beert 411. Uit de preferente merrie van Anton 343.
En dan Jelmer 297 komt uit stam 15. M1 dressuur 15 winstpunten. Goedgekeurd in 2015. Opvallend correct gebouwde hengst. Tonen zich in de verrichting een echte allrounder. Met in alle drie de disciplines weer een mooie score van tegen de 80 punten. En oversteeg bij dit resultaat van liefst de twee volle broers die eerder in het CO de eindstreep niet wisten te behalen. En zijn eerste verdens die zich omschrijven als ruim voldoende rastypische verdens met een goede bewegingstechniek. Mengte 490 beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede. En dan is hij nog een keer Mengte 490. Gaan door met Marcus 491. Kampioen jongerhengsten 2016. Reserve in het algemeen kampioenschap 2016. Marcus nu 6 jaar. Gefokt bij de familie van der Werf, Sondel. Hendrik Eppinga uit Oudemirdum, de eigenaar. Marcus is een zoon van Maurits 437. Daarachter een sterpreferente Merrie van Onne 376. En dan Christ 358. Komt uit stam 122. 3 jaar geleden goedgekeurd. Liet in het centraal onderzoek zien die rastypisch is. Hengst die in alle 3 de disciplines goed wist te scoren. Boven de 80 punten, ruim daarboven. En ook van Marcus zijn de eerste verdens in 2017 gekeurd. Hadden een zeer hoog eerste en tweede premiegehalte. Ze vallen positief op, zowel in exterieur als beweging. Marcus 491, beschikbaar bij het dekstation Gaasterland, Oudemirdum.
Marcus 491. Nane 492 nu. Nane is de reservekampioen jonge hengsten 2016 en 2017. Reserve in het algemeen kampioenschap vorig jaar. Nane 6 jaar nog maar, gefokt bij T.J. Jongsma. Germar Sebauma is de eigenaar. En Nane is een zoon van Wiemer 461 uit de stermerrie van Brandes 345. Daarachter Tamme 276, komt uit stam 8. Was winnaar van de Pavo Friso Bokaal Tuigaanleg 2016 M1 Dressuur. Met een winstpunt inmiddels. Goedgekeurd in 2015. Hij maakte gedurende het selectietraject zowel qua exterieur als sportaanleg een zeer positieve ontwikkeling door. Voorbeeldige instelling reikte tot een zeer hoog puntentotaal. Behaalde 88,5 punten als menpaard, 88 punten als tuigpaard. Waarmee de verrichtingstopper was van het najaarsonderzoek 2015. Verdens van het afgelopen jaar maakte indruk qua exterieur en beweging. En Nane was in 2017 de hengst met de meeste eerste premie Verdens. Nane 492 voor de fokkerij, beschikbaar bij Hens Woude Oldenborgen. En nogmaals de presentatie van Nane 492. De laatste uit deze rubriek aangeboden door Evo Paardenverzekering. We gaan naar Omer 493. 6 jaar. Gefokt bij D. Visser, De Vries en U. Visser. Bezit van de familie Volmer in Lunteren. Omer is een zoon van Gjant 426. Dan sterpreferent Mary van Karst 362. Dan sterpreferent van Naan 264. Komt uit stam 47. M1 Dressuur met winstpunten. Hengst met het laagste verwantschapspercentage binnen het KFPS. Hij weet dit combineren met een pedigree die bovendien veel kwaliteit in zich draagt. Hij combineerde dit in het verrichtingonderzoek aan een opvallend actief gebruik van het achterbeen. En de Verdens van de Omer kenmerkte zich door een fraaie fronten,
en een goede actieve manier van stappen. Gestationeerd op de Nieuwe Heuvel Lunteren, Omer 493, de laatste in deze rubriek. De presentatie van Omer 493. Prachtige collectie hengsten, dames en heren, in deze rubriek. Overleg in het jurykorps. En we gaan zo dadelijk weer op de kwaliteitsvolgorde plaatsen. Hengsten worden zo dadelijk op tal gezet. Goed, we gaan een beetje rusten. 488 mag even deze kant op komen. 488.
4,89 ook even deze kant op. $4,89 voor, $4,88. Nou, dan gaan we gewoon het traject verder af. 4,90 maar even deze kant op. En 4,90 mag weer voor, 4,89. En dan zijn we er voorlopig alweer. Maar of het zo blijft, is de vraag. Jury op de hengstekeuring bestaande uit Louise Hompe, Piet Bersma en Jan Hellings. Zo overleggen nog even met z'n drieën of het zo blijft. 2 paarden per rubriek in principe naar de kampioenskeuring. In dit geval de kampioenskeuring jonge paarden. Even van paardenverzekering begrip, dames en heren, in de paardenwereld biedt deze rubriek aan. Terwijl de jury nog even een laatste blik werpt op deze collectie hengsten. Zo is het een dag van weerzien met de tophengsten van ons KFPS. En in iedere rubriek blijven ze showen, blijven ze bewegen, blijven ze imponeren. De jury nog even in overleg. Ik zei al, zo nu en dan kan er nog iets verschoven worden en dat gaat gebeuren. 4,92, mag even deze kant op komen. Al een beetje die kant op. En die komt nu voorop. Blijft het hierbij? We gaan opstellen, dames en heren, op kop geplaatst. Op kop geplaatst. Nane 492. Dan Marcus 491. Omer 493. Mente 490. IJsse 489 en Errit 488. Henk de Jong namens Evo Paardenverzekering in ons midden om de prijs uit te reiken. Samen met onze vicevoorzitter Gerald Pots van het KFPS-bestuur. En we gaan nu luisteren naar de toelichting van de voorzitter van de jury, Louise Hompe. Ja, dames en heren, deze rubriek is altijd spannend. Hoe de jonge jongens zich tot man hebben ontwikkeld. De hengsten die moeten erin groeien en dat hebben ze zeker gedaan. Wat hebben wij een mooie paarden hier staan. We hebben Nane en Marcus even omgewisseld, omdat toch Nane in de stap en in het ruggebruik net iets meer souplesse liet zien. Maar ze ontlopen elkaar heel erg weinig. Nane staat aan kop, met mooi front, goede bovenlijn, ook goede kwaliteit beenwerk. Stapt met veel souplesse en veel ruggebruik en ook in de draf liet hij schitterende momenten zien. Marcus is eigenlijk heel mooi in het front ook.
Ook een hele goede bovenlijn. Kwaliteit beenwerk is heel goed. In de stap liet hij net iets minder zijn rug los, maar ook in de draf schitterend. Wat een mooie paarden. 4,93 Omer. Ook een paard wat er heel mooi ingegroeid is. Schitterend rastype, mooi hoofd, bovenlijn ruim voldoende en ook goed beenwerk. Stapte met heel veel souplesse. In de draf zou hij nog net iets meer mogen gaan zitten. Dan hebben we Mijnte, die vonden we ook heel mooi ontwikkeld geworden. Mooi in rastype staand. In de stap zou hij iets meer mogen doortreden en had een supermooie draf. Dan hadden we 4,89 IJzer. Schitterend front, heel mooi hoofd, goede bovenlijn, droog beenwerk. In de stap is hij kort en dat ging hij ook niet echt beter laten zien toen hij in de groep ging starten. In de draf zou hij iets meer balans mogen tonen. 4,88 Errit, ook mooi paard, goede bovenlijn. In de stap was hij wat kort en in de draf miste hij wat ruimte. We gaan ze de eerronde laten lopen, dames en heren, met een lekker stukje muziek erachter. Het enthousiasme van het publiek op kop geplaatst, Nane 492. Nane 492. En Marcus 491. Mijnte 490.